Afgelopen dinsdag werden de winnaars van de kermisattracties bekendgemaakt. De bekendmaking vond plaats in het gemeentehuis van Venray. Nou, de jury was het niet altijd met elkaar eens, maar we hebben allemaal best wel wat rondjes over deze kermis mogen lopen. En echt kritisch gekeken naar hoe ziet de attractie eruit, hoe beweegt de exploitant of de medewerkers zich, hoeveel animo is er voor attractie. Dus we zijn best wel wat facetten geweest waar we rekening mee hebben gehouden om te kijken wie de echte winnaars van de prijzen moeten zijn. In welke categorie konden prijzen gewonnen worden? In de categorie grootvermaak, behendigheidsspellen, conceptief, kinder en familie. Ja, en de winnaars, wat maakte nou dat deze winnaars de winnaars werden? Ja, dat zijn echt verschillende facetten geweest. Dat heeft soms te maken met de diversiteit van de attractie. Bijvoorbeeld de familieachtbaan, omdat sommige kinderen nog niet in de grote achtbaan mogen, die daar echt van genoten hebben en dat echt voor het hele gezin is. En andere keren waren het door het enthousiasme wat er vanaf spatte. Dus dat heeft is een combinatie van factoren geweest. Ja. Hoe kijk jij zelf terug op de kermis dit jaar? Want je was voor het eerst kermiswethouder. Ja, ontzettend trots. Ik vind het sowieso fantastisch dat we zo'n evenement in deze gemeente kunnen neerzetten. Dat we zo'n grote kermis hebben als Noord-Limburgse gemeente, de grootste. Ja, dat is iets waar ik ontzettend trots op ben. En sinds ik in Venray woon, kom ik ook heel graag op de kermis. En nu heb ik daar extra van genoten, omdat ik weet hoeveel werk, tijd en energie van al die mensen daarachter zit. Dat maakt me gewoon ontzettend trots. De brand in Oostrum, hoe heeft die nog bepaald hoe jij de kermis als kermiswethouder hebt ervaren? Ja, dat is ontzettend dubbel geweest. Kijk, normaal is de kermis één groot feest, maar je loopt nu toch ook wel soms met een dubbel gevoel rond. En ook, het heeft best wel wat gevraagd natuurlijk van onze veiligheidsdiensten. En ik vind het zo knap hoe flexibel die zich hebben opgesteld om alles eigenlijk in goede banen te laten leiden. Met zo'n groot evenement, maar ook tegelijkertijd zo'n verschrikkelijke ramp wil ik bijna zeggen, die ook in onze gemeente plaatsvindt. Dus dat vind ik bewonderingswaardig en heeft ook wel af en toe een dubbel gevoel opgeleverd. Ja. Wat betekent het winnen van deze prijs voor jou? Eervol. Dat betekent dat je iets goeds gedaan hebt op de kermis, een mooie zaak hebt, dat mensen er plezier in hebben. Het is altijd mooi om een prijs te winnen voor je eigen zaak. Dat betekent dat je goed je best doet. Heb je vaker iets gewonnen? Toevallig vorig jaar een familieprijs in Tilburg. Dus de grootste kermis van Nederland de prijs en nou een grootste kermis in Limburg de prijs. Zo. Ja, wat denk jij dat jullie attractie zo populair maakt bij het Venrayse publiek? Ja, geen idee. Ik denk het is toch wel een beetje wat jonge dame ook zei, een beetje de adrenaline voor de kinderen zeg maar. Het is toch wel echt een familieattractie en het is voor iedereen leuk eigenlijk. Dus ik denk dat het wel een populaire attractie is onder de families. Wat betekent het winnen van deze prijs voor jullie? Nou, als je net een nieuwe zaak hebt, is het natuurlijk allemaal hartstikke leuk. Want dan betekent toch echt wel dat het allemaal goed in de markt ligt. Dat het geaccepteerd wordt. Mensen het leuk vinden. Ja, zeker weten. Heb je wel eens vaker een kermisprijs gewonnen? Ja, maar normaal neemt mijn man dit in ontvangst. En sta ik een beetje op de achtergrond. Maar in dit geval, nu ben ik er. Waar heb je nog meer mee gewonnen? Met het Funhouse. We hebben een Funhouse, Booby Trap Hotel. We hebben nog meerdere zaken. En daar hebben we ook wel prijzen mee gewonnen. Maar natuurlijk niet hier in Venray. Wat denk jij dat jullie attractie zo populair heeft gemaakt bij het publiek hier in Venray? Nou, ik had begrepen dat hier al heel lang geen spookhuis meer heeft gestaan. En dat denk ik sowieso. En het is natuurlijk een nieuwe attractie. Mensen zijn nieuwsgierig. Er is reclame voor gemaakt. Dat soort dingen, ja. En jong en oud gaat erin. Gepensioneerde stelletjes die zeggen we gaan weer even terug naar vroeger. Dus ja, dat is natuurlijk wel heel erg leuk. Wat betekent het winnen van deze prijs voor jou? Ja, dat is hoe moet je dat zeggen? Een mooie beleving dat het gekozen is door het publiek eigenlijk ook volgens mij. Hè? Of ook door de gemeente eigenlijk, dat weet ik eigenlijk niet eens. Maar ik vind het wel een mooie prijs inderdaad. Je hebt ook gewonnen op de grootste kermis van Noord-Limburg. Hoe is het om juist hier dan zo'n prijs te winnen? Ja, dat is heel bijzonder. Ja, en wat ik nog wel eens wil zeggen is gewoon de waardering van de mensen, van de klanten. Ja, dat vind ik heel mooi. Ja. Wat denk je dat de attractie zo geliefd maakt bij het publiek in Venray? Ja, gewoon als ik die glimlach van die kinderen zie, dan ze vinden het prachtig. Het is gewoon met elkaar en de beleving van de attractie zelf gewoon, denk ik, ja.